Aan de veranderende wolkenluchten was vandaag te zien dat we ander weer krijgen. De komende dagen valt er plaatselijk heel veel regenwater. Ja, en de zon die krijgt het de komende dagen moeilijk. Vandaag wist hij nog wel door te breken. Pas aan het einde van de week begint het weer wat op te klaren. Tot die tijd is het wisselvallig dankzij de aanwezigheid van een lage drukgebied. Vandaag nog boven het noorden van Frankrijk. Dat lage drukgebied schuift door en komt boven Duitsland te liggen. En af en toe zien we daarom heen behoorlijk actieve regengebieden krullen. Ook over Nederland. Dus de komende dagen moeten we toch rekening houden met regen. Maar regionaal zijn wel verschillen. Vanavond is dat ook het geval. Plaatselijk is een flinke onweersbui actief, bijvoorbeeld in het Noordoosten. Maar ook elders in het land is dat risico aanwezig. Sowieso is er veel bewolking. Er staat weinig wind en het is met zo'n 20 graden niet koud. Vannacht minimumtemperaturen van zo'n 16 of 17 graden. Overwegend droog, plaatselijk wat nevel en mist en in Limburg, daar begint het aan het einde van de nacht te regenen en die regen die breidt zich dan morgen over een groot deel van het land uit. Met name in het zuidoosten, zuiden, midden en oosten regent het langdurig. In het uiterste noorden en westen valt het mee, is het veel vaker droog prikt in de middag misschien nog even de zon door. Maar het is allemaal niet echt overtuigend. En omdat het vooral in het oosten en zuidoosten soms flink regent. kan daar in totaal toch wel een flinke plens regenwater naar beneden komen. Elders vallen de neerslaghoeveelheden wel behoorlijk mee. en zijn er met name in de middag ook droge momenten. En tijdens die droge momenten kan het nog zo'n 23 graden worden. regent het. Dan moeten we ons tevreden stellen met een graad of 20. Het zal af en toe wat broeierig aanvoelen. Dat is woensdag en ook donderdag het geval. Vooral in het oosten en zuidoosten valt er langdurig en soms zelfs vrij intensieve regen. In het westen daar is het een stuk droger en breekt af en toe de zon door. Maar vanaf vrijdag krijgen we in het hele land te maken met een weersverbetering. Wordt het droog en breekt steeds vaker de zon door. Fijne avond.